Dit is Marije. En daar zit Mirte, Mathilde en mensen Tijen. Die heb ik correct ontwormd. Maar dan denk ik, waarom gaat mijn touw steeds stikken? Zo dus. Jildo en Jacobien. Jildo weer. Hoppatee. Wat doe je hem? Nee, Jacobien, dat is mooi net. Niet stikken. Nou, ik zal wel maar even losmaken, want dit ken ik net. Stop, Jildo. Stop.